Benny van Stokmans. Ik heb al 25 provincials gewonnen, 2 nationale vluchten al gewonnen. En dit was dan Tuifke. Nu dit weekend dat eerst naar Boers vliegdeel. Iedere maandag eten we dan vlaai als ik de eerste provinciaal speel. Of als zij de eerste provinciaal spelen, hij dan is het ook zo. Dan eten we vlaai en anders komen we gewoon samen. Een tas koffie drinken alle maandagen en een babbeltje doen over de duiven. En de uitslagen bezien wie dan de beste uitslag gemaakt heeft en zo. Ja. Dat is dan Tuifke daar van Boers eerste vloog. En dat is in Boers gelost dan dat duifje en hij heeft 6 uur en 32 minuten gevlogen. Ja, op een afstand van 481 kilometer. En dat was dan als eerste thuis dan, van Limburg. Ja. En dan nationaal vliegt dat dan de 13e van 22.000 duiven. Ja. Volgens mij is dat dan toch een goede prestatie feitelijk. Ja. Dit zijn dan hier de kweekduiven en die zitten hier al dan een jaar of vanaf ik begin te spelen zitten die duiven hier. Ja. Maar ja, het zijn alle jaren dan andere duiven die bijkomen. En hier zitten dan een 80 kwekers. Ja. En daar kweek ik alle jaren 120 jongen uit. Ja. Ik ben er toch altijd een uur of 8 per dag bij bezig, ja, met die duiven. Ja. Van 's morgens begin ik dan om 7 uur aan de duiven. En eer ik dan gedaan heb, uitlaten en zo, is dat toch 12 uur. En dan ga ik eten ja, en dan om een uur of 3, dan begin ik terug aan die duiven. Dat is toch tot 6 uur dan dat ik daarmee bezig ben. Ja.